Wanneer ik wandel door Gent, zie ik weinig groen. Te weinig. De stad kent een enorme verhardingsgraad. Zo zijn er bijvoorbeeld minder bomen dan inwoners. En dat moet dringend veranderen. Hoe zorgen we ervoor dat we in 2033 in een minder verharde, klimaatrobuuste stad wonen waar het aangenaam leven is? Een goede manier hiervoor is het hanteren van de 3-30-300-regel. Overal zijn er minstens 3 bomen in je zicht. Er is een minimum van 30% boomkruinoppervlakte in elke wijk en een grote openbare groene plaats op 300 meter van elke woning. Of blijven we toch liever zitten met een verharde, grijze stad waar we wegsmelten in de zomer en al het regenwater wegstroomt naar de riolen?